Zaterdagavond presenteerden de Pila's niet alleen een nieuwe trio, maar ook het boerengezelschap stond te popelen om zich bekend te maken. Hier is jullie opperboer, Roel Hendricks! Pila's en de Rooi! Les Fleuren en Miron van Rijswijk! Is dit een droom die uitkomt voor jou als bruidje? Ja, want ik heb het eigenlijk nooit durven dromen. Het is ooit als een grap ontstaan in de groep van als er ooit nog een kans is, dan ben ik de enige. Maar ja, het was echt een grap en dat dit gebeurt, het is zo mooi. Het is echt geweldig. Sta jij hier als trotse bruidegom en zo'n prachtige bruid te zijn? Ja, zeker. Ja, ik ben heel vereerd om gevraagd te zien. En ja, we hebben al een fantastische tijd gehad. En ja, het werd alleen maar mooier nog. Ja. En hoe komen jullie dan bij zo'n mooi gezelschap? Hoe komen jullie aan al deze mensen om jullie heen? Ja, vooral echt heel veel variatie. Lars die ken ik vanuit TC Rode, vanuit tennis. En we hebben samen een vastelovensclip gespeeld. Dus ik wist gewoon dat het gewoon een hele grote vastelovensvierde was. Roel is weer een oom van Lars. En zo hebben we echt een compleet clubje met oud-collega's, tennis, vrienden. Ja, heel veel diversiteit. Ja. En hoe vind je dat dan om zo uit te komen op zo'n fantastisch podium en met zulke enthousiaste mensen? Ja, geweldig. Ik moet zeggen, ik heb niks meegekregen van het publiek. Ik probeerde mensen te zoeken, maar dat is niet gelukt. Maar één groot feest. Ja. En dan heb je er zin in een vastelovend. Wat staat op het programma? Ja, dat is een mooie reis. Want ja, ik zit eigenlijk bij de raad. Alleen ja, dat werkt nou natuurlijk iets minder. Dus ja, we gaan volgende week even rustig kijken met die gels hoe het eruit gaat zien. Maar ja, feestje aan feestje aan feestje. Dus we gaan de komende 4 weken genieten. En heel veel feesten. En wat is jouw rol? Ja, ik moet zorgen. Bij de opperboeren mag in de gaten houden. Zorgen dat alles goed verloopt. En ja, dat komt helemaal goed, want het is een fantastisch gezelschap. Dus een trotse opperboer? Ja, heel trots. Heel trots en vereerd dat ik gevraagd ben door dit weer mooie mensen. Dus ja, fantastisch. Deze boerenbruiloft gaan we biestig mooi. Lachen, drinken, dansen in ons Golden Rooi.